Welke kat vind je liever? Nala of Veggie? Ik vind beide de katten even lief. Nee, het is ik vind beide katten even lief. Oké, ik vind beide katten even lief. Of ik vind allebei katten even lief. Nee, dan is het ik vind allebei de katten even lief. Oké. Ik vind allebei de katten even lief. Ik vind allebei de even lief. Nee, ze zijn allebei lief. Hallo allemaal, Dutchies to be. Welkom weer bij een nieuwe video. Het is alweer een tijdje geleden dat ik een video heb gemaakt voor de Dutch for Higher Intermediates cursus. Maar de komende weken zal ik een paar video's maken die over woorden gaan. En die woorden bespreek ik ook in de Dutch for Higher Intermediates cursus. En normaal maak ik langere video's waarin ik meerdere woorden bespreek. Maar nu ga ik een paar iets kortere video's opnemen waarin ik steeds 2 of maximaal 3 of 4 woorden bespreek. En deze video hoort dus ook bij deze cursus, namelijk bij les 8. En zoals jullie in de intro zagen, gaat deze video over beide en allebei. Deze woordjes kun je gebruiken als je praat over 2 dingen, dieren of mensen. En in het Engels kun je beide woorden vertalen naar both. En in het Engels kun je beide woorden vertalen naar both. Hey, beide woorden. Je kunt beide woorden, allebei en beide, vertalen naar both. In deze zin kun je ook allebei gebruiken. Maar dan wordt het wel allebei de woorden. Je kunt allebei de woorden vertalen naar both. Hey, interessant. Het is dus beide woorden of allebei de woorden. Niet allebei woorden. Interessant. Ja, dus in allebei de, daarin zit eigenlijk beide. Cool hè? Ja, dus letterlijk naar het Engels zou je dit vertalen als all, both, the words. Ja, dus ik zei al, soms gebruiken we allebei de, maar soms niet. Laten we nog een keer kijken naar de voorbeelden van net. Je kunt allebei de woorden vertalen naar both. Of je kunt beide woorden vertalen naar both. Nou, hier hebben we dus allebei de woorden. Of beide woorden. Als één woord, beide. En dat is dus omdat we ze hier direct voor het zelfstandige naamwoord woorden hebben gezet. Maar deze 2 woordjes kun je ook na het zelfstandig naamwoord woorden zetten. Of sowieso in het algemeen na een zelfstandig naamwoord zetten. En dan gebruiken we geen de meer bij allebei. Dus dan worden de zinnen als volgt. Je kunt de woorden beide vertalen naar both. Of je kunt de woorden allebei vertalen naar both. Dus je ziet nu, de staat nog steeds voor de woorden. Je kunt de woorden beide vertalen. Of je kunt de woorden allebei vertalen. Maar je kan ook het zelfstandig naamwoord, hier dus woorden, weglaten helemaal. En dan wordt het beide kun je vertalen naar both. Of allebei kun je vertalen naar both. Nou, als laatst nog een voorbeeld voordat we gaan kijken naar beiden met een N. Maar een voorbeeld met 2 boeken. Ik ben, deze op zijn kop. Ja, ik ben
deze 2 boeken allebei aan het lezen. Of ik ben deze 2 boeken beide aan het lezen. Ik vind allebei de boeken even goed. Of ik vind beide boeken even goed. Ik vind ze beiden even goed. Of ik vind ze allebei even goed. Ja, want nu staan ze niet meer voor een zelfstandig naamwoord. Nu staan ze na ze, dus zonder de. Of ik vind beide even goed. Ik vind allebei even goed. Dus ze of boeken is nu ook weg. En dan gebruik je dus ook weer beide of allebei zonder de. Nu gaan we nog naar beiden met een N. En die vorm gebruik je als je verwijst naar 2 personen, als het ook zelfstandig wordt gebruikt. Dus als er geen zelfstandig naamwoord na beide staat of kan staan en dus verwijst naar 2 personen. Bijvoorbeeld, mijn beide ouders komen uit Den Haag. Ouders verwijst naar 2 mensen, mijn moeder en vader. En ouders is een zelfstandig naamwoord. Beide staat hiervoor, dus hier is geen N. Mijn beide ouders komen uit Den Haag. Ze zijn hier beiden geboren. Hey, nu is er dus wel een N, want nu verwijst beiden naar mijn ouders. Ja, en het wordt dus hier zelfstandig gebruikt. Beiden zijn hier geboren. Of mijn ouders komen beiden uit Den Haag. Dat kan ook. Ouders staat nu wel in de zin als zelfstandig naamwoord, maar beiden staat daarachter en verwijst terug. Ja, dus het wordt zelfstandig gebruikt en het verwijst terug naar ouders. Dus het is beide ouders komen uit Den Haag. Beide staat daarvoor. Beiden komen uit Den Haag. Er staat geen zelfstandig naamwoord. Dus nu is het zelfstandig gebruikt. Hier beiden met een N. Of mijn ouders komen beiden uit Den Haag. Ook weer zelfstandig gebruikt. Het verwijst terug naar ouders. Ja, dus wat kan niet? Beiden ouders komen uit Den Haag? Nee, dat kan niet. Of beide komen uit Den Haag? Nee, als het verwijst naar 2 mensen kan dit ook niet. Dan moet je een N krijgen. En wat ook niet kan, is dat je beiden gebruikt voor dingen of dieren. Dus ik kan niet zeggen over de boeken, beiden vind ik even goed. Of over mijn katten, beiden vind ik even lief. Nee, dit zijn dingen en dieren. Dan gebruiken we dus geen beiden met een N. En allebei krijgt ook nooit een N. Of allebei den of zo. Nee, dat bestaat ook niet. Ja, dat was het weer voor vandaag. Ik hoop dat beide woorden of allebei de woorden weer wat duidelijker zijn geworden voor jullie. En nogmaals, deze video hoort bij de Dutch for Higher Intermediates cursus bij les 8. Je kan daar ook oefenen met andere woordjes, met deze woordjes. En in de cursus kun je sowieso veel meer dingen leren. Woorden, grammatica, zinstructuren, alles voor B1 plus niveau. En er staan ook heel veel verhalen in met soort van podcasts, flashcards, van alles. Dus check it out als je geïnteresseerd bent om meer Nederlands met mij te leren. De link staat in de beschrijving. En natuurlijk nog een klein beetje huiswerk voor jullie voor hier. Hier 2 plaatjes van mij met een pruik. En jullie mogen antwoord geven welke je mooier vindt. Maar probeer antwoord te geven met beide, allebei, allebei de of beiden. Of nou ja, welke je moet gebruiken in jouw antwoord. En zet dat in de reacties. En dan krijg je ook feedback van mij of je het goed hebt gedaan. Dus ja, dank jullie wel weer voor het kijken. En als je nog niet was geabonneerd op dit kanaal en tot de 100.000 volgers of abonnees van mij behoort, meld je dan nu ook aan. Abonneer je op mijn kanaal. Ik wens jullie allemaal weer een fantastische dag. En tot heel snel in de volgende video. Doei!